Rijntje, Yveske, Bibi, Spidey, Peach, Daisy, Puck, Skittle, Mario, Glendy. Oh, braaf. Mathilde, my broken hand. Ah, was dat te vertellen? Hallo? Hilda weer een beetje stout. Bliksem. Ja. Hilda had ze gewoon haar hand brutsen. Oeps. Uniek. Korallen. Ja, Bibi. Die is wel lief, hè? Puck. Dat is helemaal leuk. Ja. Hey, Skittle. Aww. Uniek. Nee. Oh, uniek. Hé, hey, jongen. Hallo. Mag ik bij die komen? Hé. Hey. Hé, hey, jongen. Hallo. Oh. Oh. Hey. Oh. This reminds me of when he was a foal. He was also laying like this. And I did sit over there and his head was on my knees, on my legs. Oh. Hey, good legs. Oh, I have to be careful. He can stand up right away. Hey, jongen. Hey, boy. What do you hear? Hey, it's okay. Oh. Daisy. Hey. Well, it's late in the evening. I let him sleep. Hi.
Oh. Uniek. Daarachter Solly en Yveske. En ja, dat is Coralle en Reentje. Kom Kiki, kom, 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 kom. Ja, hallo. Daisy en Piet. Just, ik haast niks, dat zal echt even liegen. Nee. Ja, dat is goed. Zo weer zo. Nou, Spidey ik een keer. Nee! Toch nou. Oh. Hier, zo'n balkje even. Ja, dat is nog wel even zien, die Oh, Kiki. Kom eens, Want die bal weer staat ooit eerlijk door. kom eens. Nee. Ja, kom, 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 kom. Oh, die giet er echt. Ponies. Ja, als je maar op Joeken. Oeh. Zo zelf. Joeken is voor mij. Oh, rustig. Nou, deze is voorop. Tja. Ze komt. Goed zo. Ja, alles draaien. Coralle. En Uniek. Hey. I wanna lunch, Coralle. So, Raisi has to go out of the arena. Hey. Oh. She just started to canter. Oh. Hallo? Oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh. Okay, she's happy. Oh, oh. Doe maar. Goed zo.
Bravo. Her tail is up. I think you call it a flag tail. That means she's a bit excited or something. She's happy. Come on. And sometimes she blows hard out of her nose, the blow. And that's also a sign of happiness. Hey, baby. Hey, Puck. And Skittle. Nou, kom maar. Kun je nog verder of net? Ja. Ja. Hoppatee. Oeps. Rijsie. En uniek. Sorry. Rijsie becomes more and more a stallion. So, in 2 weeks, the vet will come and he's going to be a gelding. Sorry, boy. Yveske. Rijntje. Uniek. Ja, hey. Oh. Je bent in de box. Kom maar. Wow. Sally. Coralle. Yveske.
And this morning I launched Karalle. And she was clean. Not anymore. Doe maar, in de box. Kom op. Hey. Kom op. Hey. Hey. Kom op. Goed zo. Spidey, Peach en Daisy. Glendy. Mario. Hey Puck. Oh, wat is er? Shake? Shake? Goed zo. Shake. Pootje? Pootje? Goed zo. Andere? Doe maar. Pootje? Goed zo. Oké. Hij had nou best wel gekdingen. En nou heeft hij hemzelf weer aantikt. Dat vind ik wel een beetje zorgelijk. Hé jongen, dat is een beetje gevaarlijk jongen. Rijn, zit goed? Op uniek? Rijntje en Hester en Oda en ik.
Hoi. Maar het is echt zo rustgevend dit. Ja, heerlijk. Het is helemaal zen. Get it. Oh. Get it. We draaien om. Oh, Ja, het is weer druk nog een eindje. uniek maar voor. Heerlijk, Heerlijk. Ja, dat weet ik wel net te betieven, hè. We gaan gauw weg.